Beste bedevaarder, welkom op deze woensdag voor onze vierde dag van de online Maria bedevaart. We willen vandaag de mysteries van de rozenkrans bidden. We doen dat wel in een kleinere, verkorte versie van de tientjes, maar we gaan wel de 4 mysteries bidden. Laten wij luisteren naar een inleidend woordje over deze rozenkrans. De rozenkrans bidden is het mysterie van alle leven en samenleven binnengaan. Het is weerstaan aan de zwaartekracht, ophouden met vallen, niet te pletter slaan uit onmacht en blindheid. Het is wandelen, het is verlichting, het is zorg ervaren. Het is energie en moed vinden om te vertrekken. Het is het mysterie van de blijheid ervaren, de ontmoeting die je blij maakt, de ervaring dat je leeft in het oog van anderen. Het is in beweging komen door de energie die mensen vernieuwt. Het is het geheim van de dankbaarheid, omdat je aangesproken wordt en gewaardeerd. Het is ook het droeve geheim binnengezogen worden. Kwetsuren en dood ondergaan en hunkeren naar nieuw leven. Op grenzen stuiten en toch niet gevangen zijn. Moed zoeken en troost en vrede. Schreeuwen en wachten. Wachten. Wachten op de ochtend van solidariteit. En toch oproepen tot zorg. Het is het geheim van verzet en overgave in één geheel. Het is met Maria de ervaring van glorie binnengaan. De gloed aan de lijve voelen aan de tafel van vriendschap, waar gul gegeven wordt. De pracht van echte schoonheid genieten. De glans van eerlijke mensen. Het is de glorie van godsdienst die zich herbrandt. En het zachte vuur van het stil gebed waarin je ervaart dat iemand je omarmt zoals je bent. Het is het mysterie van het licht zijn werk laten doen. Verrijzenis ervaren en verheffing beleven. Opgetild worden uit lijden, rouw en verlies. Adempauze na een verstikkende dreiging. Verzoening na ruzie en breuk. Het is ervaren hoe we in Jezus telkens weer opgetild, neergezet en op weg gestuurd worden. De rozenkrans bidden is het mysterie van alle leven en samenleven binnengaan. Het is kracht krijgen om te weerstaan aan de zwaartekracht. Om gegeven te worden aan onze eigen eenvoudige roeping als mens te leven. En deel te nemen aan het geheim van Christus leven. Omvatten,
enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest en geboren uit de Maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, gekruisigd is, gestorven en begraven, die neergedaald is ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgevaren is ten hemel en zit aan de rechterhand van God, zijn almachtige Vader. Vandaar zal ik oordelen de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergiffenis van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwig leven. Amen. Onze Vader die in de hemel zijt, geheiligd zij uw naam, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde, zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Ik groet u, dochter van God de Vader. Wees gegroet, Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Ik groet u, moeder van God de Zoon. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Ik groet u, bruid van God, de Heilige Geest. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin, en nu en altijd, en de eeuwig. De blijde mysteries. Onze Vader die in de hemel zijt, geheiligd zij uw naam, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Eerste blijde mysterie. De boodschap van de engel Gabriel aan Maria. Er is een moment geweest dat Maria zich bewust werd dat zij moeder behoorde en dat God daarin de hoofdrol speelde. Een ontroering als nooit tevoren. God zo rakelings nabij. Zijn groet en zijn genade wordt vlees en bloed. Het verhaal van Jezus is begonnen. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Tweede blijde mysterie. Het bezoek van Maria aan haar nicht Elisabeth. Onstuinig als de lente na de winter spoedt Maria zich door het bergland naar Elisabeth. Twee vrouwen in verwachting omhelzen elkaar. Een nieuwe, tijdig en een nieuw geluk. Het kind in haar schoot beweegt hemel en aarde. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Derde blijde mysterie. De geboorte van Jezus in de stal van Bethlehem. dit kind in een goede plek zal
zal teken zijn dat God ons niet in de steek laat. Alleen kleine mensen die de eenvoud niet verloren hebben, kunnen dit verstaan. God wordt broos en kwetsbaar als die liefde zelf. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vierde blijde mysterie. De opdracht van Jezus in de tempel. Volgens de Joodse opvatting van de tijd moest een eerstgeboren zoon van God worden afgenomen door 2 jonge duiven beslecht in de offer. Maria en Jezus onthouden deze Joodse wet. Zij konden nog niet vermoeden dat Jezus zelfs ooit zou worden geslachtofferd, opdat wij ten volle zouden leven. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vijfde blijde mysterie. De terugvinding van Jezus in de tempel. Angst en zelfverwijt verkeren in vreugde bij het weerzien van Jezus midden de leraren van Israël. In het hart van Maria blijft de herinnering bewaard. Eens wordt het haar duidelijk dat haar kind voorgoed thuis hoort bij de Vader. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Onze Vader die in de hemel zijt, geheiligd zij uw naam, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwaad. Eerste droevige mysterie. Jezus bidt in doodangst tot zijn hemelse Vader. In de Hof van Olijven heeft hij onze doodsangst gedeeld. Daar kwam hij elk mens nabij die voelt dat hij gaat sterven. Verlaten en verraden door zijn vrienden ging hij alleen en eenzaam zijn dood tegemoet. Zijn angst ontlaat zich in de aanvaarding. Niet mijn, maar uw wil geschieden. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Tweede droevige mysterie, de geesteling van Jezus. Want de geest zo straks
spreekt de taal van de verwerping. Wij willen u niet, we slaan u weer uit. Het Rijk Gods leidt geweld in de persoon van Jezus, in de persoon van Maria en al degenen die zijn weg willen gaan. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Derde gelovige mysterie, de koning van Jezus met oog. De doden zijn pijnlijk gesteken in zijn leven verloren. Het Rijk Gods op aarde. De rol van doden duidelijk maken dat deze wereld ongeschikt is voor zijn troon van gerechtigheid. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Vierde droevige mysterie. Jezus draagt zijn kruis naar de berg van Calvarie. Jezus draagt het kruis door de eeuwen. Hij trekt een spoor van liefde langs de straten van de geschiedenis, door alle puin van haat. Hij trekt een spoor van liefde naar de komende eeuwen, opdat deze wereld voor allen ooit een veilige en bewoonbare thuis zal zijn. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vijfde droevige mysterie. Jezus sterft aan het kruis. Jezus Messias, getekend en gezalfd door God, stierf des mensen dood. Ten dode toe bleef hij tussen twee misdadigers aan de zijde van de minsten der mensen. Even uitgestoten, even verlaten. In Jezus komt God elk mens nabij die ten einde is. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd, en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Onze Vader die in de hemel zijt, geheiligd zij uw naam, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Eerste glorievolle mysterie, de verrijzenis van Jezus. En toen werd alles anders. De Scherenberg van Haat werd een tuin op zondagmorgen en de mensenzoon een stralend licht. Zijn wonden en zijn aangezicht, niets dan vrede in het morgenlicht. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen.
Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Tweede glorievolle mysterie, de hemelvaart van Jezus. Blijf niet staren in het ijle. U weet toch dat ik thuis hoor bij de Vader. Dat deze wereld, deze tijd voorbij gaat als de wind. Maar in het alledaags gebeuren ligt reeds een stukje van de hemel, een wonder van verbond tussen jou en mij. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Derde glorievolle mysterie, de Heilige Geest daalt neer over de apostelen. Ze hebben de deuren vergrendeld en zijn de wereld tegemoet gegaan, gedreven door de stormwind van de Geest. In hun gemoed een vuur, door niemand nog te blussen. Die Geest van God beweegt tot op vandaag elke mens die de deur van zijn hart ontgrendelt. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vierde glorievolle mysterie, de hemelopneming van Maria. Zoals zij was op aarde, een moeder met een hart als krentenbrood. Zo is zij nu bij God, haar Vader. Daar is zij thuis, daar is haar woonst. Langs de lage drempel van gebed is zij nu voor elke mens bereikbaar. Moeder met een hart van krentenbrood. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vijfde glorievolle mysterie, de kroning van Maria in de hemel. Een koningin met kroon en scepter. Nee, niet zoals op aarde. Haar kroon is haar eigen menselijk verleden, haar stille zorg en het verdriet, en alles wat een moeder afziet, als haar zoon publiek wordt aangehouden en terechtgesteld. Haar kroon is de dank van velen, die bij haar vertroosting vonden en een nieuwe vrede. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd, en in de eeuwen der eeuwen. Amen. De mysteries van het licht. Onze Vader die in de hemelen zijt, geheiligd zij uw naam, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren.
en breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Het eerste mysterie van het licht. Het doopsel van Jezus in de Jordaan. Dit is mijn geliefde Zoon in wie ik vreugde vind. In het besef dat hij Gods vreugde was en door hem bemind, begon Jezus zijn zending in het openbaar. Hij wilde elke mens, de minsten eerst, laten delen in dat geluk. Zo werd hij licht voor de wereld. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Tweede mysterie van het licht. De openbaring van Jezus op de bruiloft te Kana. Hij openbaarde zijn heerlijkheid en zijn leerlingen geloofden in hem. Als Jezus uitnodigt, wordt op het feest van je leven, verandert hij de alledaagse, grijze werkelijkheid als water in wijn. Als Jezus mag deelnemen aan ons samenleven, krijgt het leven met elkaar een andere smaak. Als water dat wijn is geworden, wat de duisternis wordt licht. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Derde mysterie van het licht. De verkondiging van het Rijk Gods. De tijd is rijp en het koninkrijk Gods is op handen. Bekeer u en heb geloof in de blijde boodschap. Voor elke mens is hier en nu de geschikte tijd om het Rijk Gods binnen te treden. Als wij maar zijn goede boodschap ter harte nemen en leven zoals God dat heeft gewild, licht brengen in de duisternis. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vierde mysterie van het licht. De gedaanteverandering van Jezus op de berg Tabor. Voor hun ogen veranderde hij van gedaante. Zijn gezicht ging stralen als de zon en zijn kleren werden wit als licht. De Tabor bestijgen is zich losmaken uit de oppervlakkigheid, is groeien tot boven de middelmatigheid, is durven uitkijken naar de andere berg, die Golgotha wordt genoemd. Vertoeven bij Jezus is zichzelf overstijgen in Gods licht. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Vijfde mysterie van het licht. De instelling van de heilige Eucharistie. Tijdens de maaltijd nam Jezus brood, sprak de zegenbede uit, brak het, gaf het zijn leerlingen en zei: neem en eet, dit is mijn lichaam.
In het aangezicht van de dood stelt Jezus het ultiemste gebaar op. Hij geeft zichzelf, laat zich eten als brood om van te leven. Zijn lichaam eten is zijn lichaam worden. Zijn licht laten stralen in elke duisternis. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Ja, moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Wees gegroet Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt gij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, moeder God, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Laat ons bidden. God, gij hebt gewild dat de moeder van uw Zoon onze moeder en koningin is. Mogen wij op haar voorspraak in de hemel de heerlijkheid vinden die aan uw kinderen werd beloofd. Door Christus onze Heer. Amen. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Beste bedevaarders, het einde van het Rozenkransgebed. Dat betekent dat wij vandaag halverwege onze online Maria-bedevaart zijn. Mag ik jullie opnieuw uitnodigen om morgen opnieuw bij het volgende gebedsmoment aanwezig te zijn. Tot morgen.